Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het nieuws dat het vandaag de eerste schooldag is. Dat zullen de ouders en leerlingen die daadwerkelijk naar school moeten niet over het hoofd hebben gezien. Het zorgde weer voor meer mooie beelden. U ziet onze cameraman, fotograaf, heeft de volgende shots gemaakt van kinderen die naar school gaan. Sommigen voor de eerste keer, soms naar een nieuwe school. Het zijn altijd hele mooie beelden en belangrijke dagen. En tegelijkertijd werd bekend dat de ministers van Onderwijs en Justitie een protocol hebben getekend om samen te werken bij de verbetering van veiligheid op de scholen. Werd gisteren bekendgemaakt, dus net voor het begin van het nieuwe schooljaar. Maar er wordt samengewerkt tussen de ministeries, het Openbaar Ministerie, het Korps Politie, de Organisatie Bestrijding en Preventie Jeugdcriminaliteit en de directies van scholen om ervoor te zorgen dat de leerlingen die vanaf vandaag weer naar school gaan zo veilig mogelijk zijn en blijven. Dan gaan we naar Marche Noble. Veel ontevredenheid bij de verkopers Marche Noble. Die moeten vandaag uit het gebouw. Er is maar voor een klein gedeelte een nieuwe ruimte gehuurd, zo zeggen de verkopers. Zij moeten zelf naar buiten toe, waar het niet hygiënisch is. Dus overlast van duiven en dergelijke. Het gaat allemaal om renovatiewerkzaamheden die moeten worden uitgevoerd. En de kleine handelaren vinden dat ze niet correct zijn behandeld. Er zijn verschillende die verhalen hebben gedaan. Onder meer mevrouw Morena Rosalina Colong. Die is al 35 jaar werkzaam bij Marche Noble. En die vertelt tegen Extra dat ze dit nog nooit heeft meegemaakt in die 35 jaar. Dat ze naar buiten moet waar het minder goed georganiseerd is, maar ook onhygiënisch. En we hebben gesproken met de directeur van de Marche Foundation, dus zeg maar de overkoepelende organisatie, die zegt dat er zoveel mogelijk wordt gekeken om problemen die er nu zijn op te lossen. Dan belastingopbrengsten hoger dan begroot. Dat leidde tot een bijna juichend persbericht van het ministerie van Financiën. Het is ook goed nieuws. Er wordt meer belasting opgehaald dan er was begroot. En dat is eigenlijk al voor het hele jaar. Voor de maand juli is nu bekend geworden dat de gezamenlijke opbrengsten 19 miljoen gulden hoger zijn begroot. En dan gaat het om 4 miljoen hogere belastingopbrengsten en 15 miljoen hogere premieopbrengsten. Maar de minister van Financiën, Javier Silvania, benadrukt ook dat de omzetbelasting door veel meer mensen bijeen wordt gebracht. En dat is ook belangrijk. Iedereen moet belasting betalen, waar in 2021 nog ruim 4000 ondernemers maandelijks omzetbelasting betaalden, doen dat nu ruim 6000 en de minister is er blij mee. Dan, oud-parlementsvoorzitter Mike Franco is overleden. Dat nieuws kwam gisteren bij ons. Franco is 64 jaar geworden. Hij was heel actief in de politiek, begon bij de partij MAN, die nog is opgericht door zijn vader Willy Franco. Daarna ging hij naar de PAR, waar hij onder meer gedeputeerde was. En uiteindelijk eindigde hij bij partij PAIS. En voor 4 jaar lang was hij voorzitter van het Curaçaose parlement van 2012 en 2016. Daarop was hij nog 2 jaar regeringscommissaris op Sint Maarten, benoemd door Nederland. En sinds 2020 was hij weer terug op Curaçao. Hij was geruime tijd ziek. Venezolanen veroordeeld voor smokkel. Gisteren in de rechtbank hebben 3 leden van een familie uit Venezuela gevangenisstraffen gekregen voor de smokkel van drugs. Ze werden opgepakt aan het begin dit jaar, in april. En ze hadden 160 kilo cocaïne en 27 gram marihuana bij zich. Dat is natuurlijk een klein aantal, maar voor die 160 kilo cocaïne heeft de kapitein 50 maanden gevangenisstraf gehad en de 2 andere leden 42 maanden. Ze gaven aan dat het slecht is in Venezuela, dat hun familie te eten moet krijgen en dat ze geen andere mogelijkheid zagen dan het smokkelen van drugs. Slecht zicht op stoplichten, dat is op sommige plaatsen op Curaçao het geval. Dat ziet u ook op deze beelden. Onder meer bij de verkeerslichten op de Schottegatweg richting Emmerstad. Blokkeren de bomen het zicht op de stoplichten. En daardoor is er een gevaarlijke situatie. De Extra besteedt er nu aandacht aan. En laten we hopen dat er snel iets aan gedaan wordt. En dat er geen ongelukken door ontstaan.
Brand bedreigt huis, dat was een zaak gisteren van de brandweer. Rond het middaguur zijn de politie van Montaña en de brandweer van Steenruyck met spoed naar Stakkamahatsi gegaan om hulp te verlenen nadat zij melding hadden ontvangen van een bosbrand die dreigde in huis te bereiken. Maar door snel ingrijpen en goed ingrijpen van de brandweer is dat gelukkig voorkomen. Positief nieuws is ook leuk om aandacht aan te besteden. En daarmee gaan we even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. En dan gaan we naar de bovenwinden, want Ernesto, de tropische storm, heeft gelukkig niet zo heel veel schade aangericht. Maar er waren wel gevolgen van de tropische storm. Onder meer bij Saint-Martin, het Franse gedeelte, is een boot tegen de kant aan gedrukt door de hoge windstoten. Dat zorgde nog voor veel problemen om te zorgen dat die boot weer verder kan varen. Op Saba moesten wegen worden vrijgemaakt van omgevallen bomen en stenen na stortregens. En de plotselinge overstromingen die werden veroorzaakt door Ernesto. Er is hard gewerkt op Saba en er wordt nog steeds gewerkt. Vooral bij Fort Bay Road was er veel schade van stenen op de weg. En op Sint Eustatius was er vooral sprake van heel veel omgewaaide bomen. Bomen werden ontworteld of takken waren afgebroken en dat zorgde weer voor overlast en lichte schade. Maar ook daar werd hard gewerkt om te zorgen dat Stacia er weer bovenop kwam. En de problemen met stroom, zo laat men weten, zijn snel hersteld dankzij het harde werk van de Sint Eustatius Utility Company. Dan gaan we naar Sint Maarten, even niet over Ernesto, maar over de verkiezingen. Die worden aanstaande maandag gehouden. Tweede keer verkiezingen van dit jaar. In januari waren de eerste verkiezingen. Dat zorgde na de beëdiging van het kabinet onder leiding van Luc Merselina snel voor oneenigheid binnen de coalitie. Geen meerderheid meer in het parlement. En dat leidde ertoe dat het parlement op naar huis zal worden gestuurd later dit jaar. En daarvoor zijn er verkiezingen nodig. De regering is momenteel dan ook demissionair. Maar wie er terugkomt in de regering, dat is interessant. En er zijn peilingen gedaan door onafhankelijk onderzoeker Eugène Hoogstad. Daaruit blijkt, het zijn een paar interessante conclusies te trekken uit het onderzoek, dat van de partij PFP 83% van de mensen die in januari op de partij heeft gestemd, zegt weer op de partij te gaan stemmen. Dat is een relatief hoog aantal. En voor de Democratische Partij is dat aantal op 71% en de National Alliance op 68%. Andere partijen hebben wat meer moeite om ervoor te zorgen dat de stemmers van januari weer gaan stemmen bij de verkiezingen van aanstaande maandag. Zo zegt 53% van de mensen die eerder op de URSM, de partij van Luc Merselina, heeft gestemd, dat ze weer op die partij gaan stemmen. De partij NOW, daar zegt maar 44% van de mensen van ik ga er weer op stemmen. En de UP-party stond onderaan met slechts 33% van de respondenten die in januari voor de partij hebben gestemd. En zeggen dat ze weer gaan stemmen op die partij in augustus, 19 augustus. Dus een derde van de oude stemmers zegt maar weer op dezelfde partij te gaan stemmen.
We moeten afwachten. Het heeft weer alles voorhanden om spannende verkiezingen te worden op Sint Maarten. En we houden het voor u in de gaten. Dan gaan we naar internationaal nieuws. Want Mexico zegt dat de oplossing voor de post-electorale crisis in Venezuela afhangt van de Venezolanen zelf. Het is iets voor Venezuela. Daarmee een oproep doend aan de rest van de wereld om zich niet te veel te bemoeien met de situatie. Dat zei de Mexicaanse president Andrés Manuel López Obrador. Hij zegt dat de crisis na de verkiezingen in Venezuela een zaak is van het land en dat de positie van Mexico erin bestaat zijn onafhankelijkheid te behouden. Het is een kwestie die aan de Venezolanen toebehoort en wat we wensen is dat er een vreedzame oplossing komt. En dat is altijd ons buitenlands beleid geweest. Eerder hebben de regeringen van Mexico, Brazilië en Colombia al stappen ondernomen om een oplossing te vinden voor de crisis. Maar de Mexicaanse president benadrukt dat zijn land voorzichtig is met het mee laten slepen in zaken van andere landen. En hij vraagt ook andere landen in de wereld om zich aan die regels te houden door niet te veel in te grijpen in interne aangelegenheden. Nou, ook dat houden we voor u in de gaten. We zijn er morgen weer met meer nieuws hier bij Extra Journaal en ik hoop dat u er dan weer bent. Tot ziens. Dag.